steekhouden zoeken en was zoen en zoen. Nou, verder jongens. En weer een zeenaapje. En dat zeenaapje, dat is familie van het zeepaardje, dat kan je wel zien aan die kop. En de mannetjes, die oude jokjes in de buidel. Deze is de zeenadel, dat is familie van het zeepeertje, en dat kan maar zien aan de kop. Voor die mens houden de jongen in de klauw. Nou, verder. En weer Patrick jongens. En die zeesperren die leven van de schelpjes, van de mosseltjes. Met die zuignapjes aan de onderkant houdt hij een mosseltje vast. Die trekt hij langzaam open. In het midden van die zeester komt zijn maag naar buiten. Gaat om de mossel heen en dan verteert hij die mossel. En zo vreet hij hem op. Ook brengen we die zeesterren. Die leven voor de mosselen. Die houdt de mossel vast, over die kant langzaam. In het midden van die zeester komt die magendraus. Keert om die mossel. Doet zo vestigt de mossel. En verder. Vangen die krabben erbij, hè? Die krabben.